Wat is Vedanta, Vicky? Oké, wat is Vedanta? Goeie vraag. En leuk dat je vraagt, wat is Vedanta, hè? Want vaak heb je het in combinatie met woorden Advaita Vedanta. Maar wat is Vedanta, vind ik een hele goede vraag. Kijk, laten we eerst even zeggen van... laten we even op het woord ingaan. Hè, Vedanta, dat is samengesteld uit twee woorden, Veda en Anta. En Veda, dat verwijst naar de Veda's. En de Veda's, de wortel daarvan is fit. Dat is even een technisch verhaal. Het gaat over weten. Maar de Veda's zijn de eeuwenoude geschriften. Eeuwenoude Indiase geschriften. Dat is een heel verhaal, dus ik laat het daar maar even bij. En het zijn eigenlijk, je zou kunnen zeggen, vier lagen. Of vier lagen van geschriften. Laat ik het maar even zo zeggen. En de laatste daarvan zijn de Upanishaden, zo heet dat van. Anta betekent eind. Dus Veda Anta, Vedanta, wordt vaak vertaald met het einde van de Veda's. En het wordt ook wel wat dichterlijk vertaald als het einde van het weten. Of dat weten wat alle weten overbodig maakt, zo'n beetje poëtisch. Maar eigenlijk de letterlijke goede vertaling zou zijn, die vind je nergens, is de completering van de Veda's. Dat is best wat anders dan de Veda's of de laatste geschriften. Het maakt de Veda's compleet. Zo, dat betekent het woord. En waar gaat het nou eigenlijk over? Het gaat over jou. Dus het is altijd interessant om te weten, het gaat over jou. En, in de ruimste zin van het woord. En eens even kijken. Als ik zeg Vedanta of Advaita Vedanta, je ziet het vaak in een combinatie. Advaita betekent niet twee, A is niet en Dvaita is twee. Dan is het niet twee, einde van de completering van de Veda's. Dat is een moeilijke uitleg. Maar ben ik even heel erg de draad kwijt, maar dat geeft niet. Als ik zeg Vedanta, dan zou je kunnen zeggen van, oh, nou weet ik wat Vedanta is als ik daarover begin te praten. Maar Vedanta is eigenlijk een heel veld, een heel, hele wereld, een heel gebied. En je zou kunnen, en als ik dan wat vertel, vertel ik altijd vanuit waar ik in, voor een groot deel waarin ik in geschoold ben, zou je kunnen zeggen. En wat ik vertel is aan één kant van daaruit. Aan de andere kant vertel ik ook het grotere veld. Dus dat is weer verteld vanuit een gezichtspunt van, oké, wat is dat veld, wat is dit? Dat leg ik uit. Het maar veld als, bedoel je heel veel stromingen? Heel veel stromingen, ja. Ja, scholen, ja, of, ja, wij wetenschappers noemen dat veld, weet je wel. Ja. Je hebt het veld van neo-Vedanta en het veld van traditionele Vedanta. Maar laten we zeggen, het is een hele wereld, een heel groot wereld met verschillende velden. En het is net zoiets met christendom. Kijk, wat is christendom? Nou, dat kan ik ook wel vertellen. Dat gaat over God. En die heeft zijn enige geboren zoon Jezus gestuurd. En die heeft die belooft mensen te verlossen. En dan dat je in de hemel komt en dat soort dingen. Ja, dat is waar. Dat is inderdaad de basis of zo. Maar je hebt een hele hoop. Dan weet je nog niet wat het. Als ik vanuit één christendom spreek, dan is dat echt niet totaal vertegenwoordigd alle verschillende dingen, meningen daarover. Je hebt katholiek, je hebt Nederlands hervormd, protestant, gereformeerd, enzovoort. Zwarte Kousenkerk, de charismatici, ook een hele hoop stroming. Nou, het geldt ook voor Vedanta. He, er is wel één ding waar het over gaat en dat is over jou. En dat is over je ware natuur. Dus wie ben je werkelijk? En je denkt dat je geboren bent en dat je leeft, dat je doodgaat, maar in werkelijkheid ben je, dat kan ik trouwens ook meteen zeggen, definitie van verlichting. He, dat wordt zelden gegeven trouwens. Bijvoorbeeld in het neoveld zie ik dat niet duidelijk. In traditionele Vedanta, meteen een tweedelig neo-traditioneel, is een hele duidelijke definitie. He, en dat is wat je bent, is ongeboren, onsterfelijk, alles doordringend, door niets aangetast, altijd aanwezig, nooit niet aanwezig, heel alledaags gewaarzijn of bewustzijn. Andere woorden, de woord Brahman. Atman ook wel, maar Brahman verwijst meer naar dat. Als je dat zonder enig spoortje van twijfel realiseert dat je dat bent, en trouwens je bindende vasana's is het Sanskriet woord, je bindende neiging niet bindend hebt gemaakt, dan ben je verlicht.
er ook nog een hele hoop dingen over zeggen. Hè, dan ben je zelf gerealiseerd. Dus daar gaat het over. Maar hoe en wat en weet je wel, is er een God, is er geen God? Daar zijn een hele hoop stromingen in. Ja, dus maar Vedanta gaat in principe over jou en dat wat je werkelijk bent. Okay. Ja, dankjewel. Ja. Ja. Wat betekent Vedanta voor jou? Hoe leef je Vedanta? Oh, wauw. Zo, yeah. So, I didn't see that coming. Ja, wat een goede vraag. Hoe leef je Vedanta? Ja, dit doet me denken aan een... ik ben hier een boek over aan het schrijven. Maar een ander boek wat ik aan het schrijven ben, of nog moet schrijven hierna, is Embodied Spirituality, belichaamde spiritualiteit. Dus laten we zeggen, wat Vedanta voor mij niet is, is dat ik een hele hoop theorie in mijn hoofd heb en de geschriften uit mijn hoofd ken. Ik ken ze ook niet uit mijn hoofd, moet ik eerlijk bekennen. Maar al zou ik ze allemaal uit mijn hoofd kennen en het kunnen reciteren, dat zou voor mij, dat is voor mij niet wat het betekent. Wat het voor mij heeft gedaan, is het heeft eigenlijk mijn leven veranderd, zou je kunnen zeggen. En dat is eigenlijk gewoon vanuit een klein... Ja, wat we wel normaal vinden, hoor. Vanuit een mensje zijn, weet je wel. Denken dat je dat bent met alle toestanden daarbij. Realiseren dat ik dat niet ben. Zo van, ik ben nooit geboren. Klinkt een beetje raar, maar met alles erop en eraan. Ik ben gewaarzijn. Nou, is dat op zich overigens niet zo heel moeilijk om je te realiseren. Wel om dat te realiseren in alle hoeken en gaten, want onwetendheid, dat zit overal ingebakken. En daar gaat het mij om. Niet dat je weet, oh ja, nee, dat makes sense. Tuurlijk, dat zou theorie zijn. Maar om dat te belichamen, betekent het dat je ook andere keuzes in het leven maakt. Daar gaat traditionele Vedanta trouwens heel erg over. Hè? Dus dat is niet van, we hebben het alleen over dat laatste stukje, dat je dat weet, de rest is niet belangrijk. Nee, daar zit ingesloten van, hoe leef je dan? Karma yoga is een onderdeel van traditionele Vedanta, van hoe verhoud jij je dan tot de mens en tot de wereld en tot de objecten en tot God en tot het Allerhoogste en tot dat wat je werkelijk bent, voor zover je je daartoe kunt verhouden. Dus het geeft rust, het geeft kracht. En wat ik heel belangrijk vind, want wat de belofte is met dit soort dingen, is als je verlicht bent, dan ben je altijd gelukkig. Altijd gelukkig. En we hebben het erover gehad. Hè? Zo van, je hebt zo'n soort werelds geluk. Van, oh ja, ik heb mijn huis gekocht. En je hebt andere soorten geluk. En het geluk waar ik het over heb, is niet van, de hele dag ben ik juichend. Of ik ben super blij. Dat geluk is een soort kalme onderstroom waar je altijd in terug kan vallen. Dat kan ik zeggen. En wat ik nog belangrijker vind, is dat ik door Vedanta vind ik dat je daardoor een totaal mens bent. Hè? Een volledig mens. En wat betekent dat? Dat betekent voor mij niet dat je nooit iets rottigs meemaakt of ervaart. Laten we zeggen, ik heb best wel het afgelopen jaar heftige dingen meegemaakt. Echt heel heftig, met een hele zieke echtgenoot. En daarbij vind ik, is mij helemaal niet bestaard de angst om hem te verliezen. Ik word er bijna emotioneel, het verdriet om hem te zien lijden. Verschrikkelijk. En het is niet zo, dus dat zeg ik er meteen bij. En als je dat verlangt, dan kan je meteen wegblijven. Zo van, maakt me niet uit. Het is maar een object, hè. En dan is die weg. Nou ja, jammer dan. Nee, die emoties zijn voor mij heftiger dan bij wijze van spreken 20 jaar geleden, omdat ik er niks tussen zet. Er is niks wat ik zeg van, geen spiritual bypass. Zo van, het bestaat toch niet. Of, ik bestaan niet. Of whatever je zou kunnen zeggen om niet te voelen de immensheid en de intensiteit van verdriet. Of van angst. Het enige verschil is, ondanks dat, ondanks die... tegelijkertijd met die hele intense, bijvoorbeeld verdrietervaring, tegelijkertijd is er iets dat absoluut stil is, dat absoluut oké is. 100%, je zou kunnen zeggen 100% verdrietig, tegelijkertijd 100% niet, daar niet mee verbonden. 100%, hoe moet ik dat zeggen? Een,
onoverbrugbare kloof naar dat verdriet toe. En tegelijkertijd nul afstand tussen jou, Jelleke, jij, tussen jou en het verdriet. Er is alleen verdriet. Dat vind ik eigenlijk nog de beste omschrijving, ook om alle romantische beelden ervan af te halen. Nou, dan wat er ook gebeurt, weet je, blij. Het is wel zo dat ik niet daardoor onderuit gegaan ben. Wel in staat om voor hem te zorgen, om naar het ziekenhuis te rijden, om nou, allemaal van dat soort dingen. Dat dan weer wel, weet je wel. Maar misschien voor hetzelfde geld ook niet hoor. Maar het gaat erom dat er in de meeste intensiteit van de intensiteit tegelijkertijd ongelooflijke kracht en rust is.